ben Dennis Raaphorst. Ik ben werkzaam bij de Fugro Netherlands Marine in Noorddorp. Ik ben van de verspanende afdeling, dat is mijn verantwoordelijkheid en ik moet zorgen dat de onderdelen die nodig zijn of vervangen moeten worden, die leveren wij. Fugro is van de origine een Nederlands bedrijf. Wij doen over heel de aardbol wereldwijd onderzoeken naar grondcondities. Bijvoorbeeld windmolenparken of gasleidingen, dat is maar net wat de klant om vraagt en wat ze willen weten. Alle equipment die daarvoor gebruikt wordt, die wordt op deze locatie ontwikkeld. De nieuwbouw wordt gedaan en het reguliere onderhoud eraan. We gebruiken de boor A002 voor handgereedschap, conventionele machinerie, gewoon een boorkolom, een draaibank en ook CNC aangestuurde machines. Ik ben zelf 9 jaar werkzaam bij de Fugro. Vanaf dag 1 ook ben aangekomen hier gebruik ik boor A002. En ik heb in al die tijd nog steeds geen reden gezien om een andere op te zoeken. Grote voordelen van de A002 boor is hij heel erg flexibel, taai, breed inzetbaar. Het offshore klimaat kan uitdagend zijn voor de equipment, dus wij gebruiken uitsluitend hele hoogwaardige legeringen. Veel impact kunnen verdragen. Die hoogwaardige materialen moeten ook bewerkt kunnen worden en daar willen wij goede spullen voor gebruiken. Wij zijn uiteindelijk bij de A002 boor uitgekomen omdat die heel divers is. We zijn eigenlijk continu aan het omschakelen elke dag. We hebben vaak met calamiteiten te maken van onze vloot. En als een schip stil ligt, gaan er enorme bedragen in om. Dus hoe sneller wij producten kunnen leveren, hoe beter dat is. En dan hebben we eigenlijk geen baat bij dat we voor elk materiaal zijn eigen specifieke gereedschap moeten opstellen. Dus we willen eigenlijk algemeen gereedschap die alles aan kan pakken. Ik vind een groot voordeel van de A002 boor is dat hij best wel duurzaam is. Hij is ook eigenlijk een soort van idiotproof. Wij hebben een boek van Dormer waarin eigenlijk de richtlijnen staan beschreven hoe je hem het beste kan gebruiken. En die kunnen wij hier in de machinewerkplaats heel goed evenaren. Het komt er vaak voor dat er op moeilijke bereikbare plekken even met de handboormachine wat gedaan moet worden. Dat is allemaal heel erg instabiel en eigenlijk niet precies zoals het zou moeten gaan. Maar die boor die kan dat gewoon hebben, die situatie. Dus ja, wij vinden eigenlijk van ja, als de omstandigheden niet altijd ideaal zijn, dan moet je in ieder geval zorgen dat je gereedschap het wel is. Ik ben goed te spreken over de service van Dorme Pramet. Ik heb persoonlijk contact met mensen in de organisatie daarom. Ik heb gewoon het idee dat mensen zich ook dagelijks, of dat het vertegenwoordigers zijn. En het zijn geen verkopers. Dus ze zullen mij niet een boor adviseren die ze toevallig al op de plank hebben liggen, omdat ze dan er vanaf zijn of mij geholpen hebben. Maar ze helpen me pas echt om het goede te adviseren.